Een hele grote eer, ja. En het was zo ongelooflijk druk. Je kan het misschien heel slecht zien vanaf hier, maar het is niet te doen. Zoveel mensen en iedereen lachen en iedereen was blij. En ik wil jullie ontzettend bedanken. Op het moment toen je hoorde dat je weer uitgenodigd werd van Dokkum, wat ging er door je heen? Nou, ik zal je heel eerlijk zijn, dat wist ik de volgende ochtend. Is dat zo? Ja, ze hadden de volgende ochtend een appje gestuurd naar het boerskantoor over het jaar erop met band zouden kunnen komen. En dat hebben we gelijk gedaan. Ja. De agenda was nog niet open, maar dat vond ik zo bijzonder. Ik zei gelijk doen. Ja. Heel graag, ja. Zeg, weet je wat het is, baby? Ik voel me sexy als ik dans. Sexy als ik dans. Ik ging ooit nadenken over wat mijn artiestennaam moest zijn en Niels Littoy vond ik een beetje te moeilijk. Littoy moet je altijd uitleggen hoe je het spelt. En toen kwam ik op Nielson. Dat schrijf je lekker makkelijk. En zo is het geboren. Is dat muzikale, komt het uit je familie vandaan? Ja, zeker ja. Mijn vader heeft altijd gezongen en mijn oom was gitarist, blues speelde die en hij zong ook. En die heeft mij eigenlijk mijn eerste kampvuurakkoordjes geleerd. En toen kreeg ik dus inderdaad een drumstelletje en zo is het balletje een beetje gaan rollen. Ik vond het te gek. Het was vooral een hele mooie locatie. Ik was er bijna verrast van. Ik liep het podium op en toen dacht ik zo. Dat ziet er goed uit, mensen op de kade, veel mensen ook. En gelukkig was het droog, dat is ook altijd wel heel fijn natuurlijk, want anders denken mensen misschien eerder we gaan naar huis. En nee, ja, prachtige sfeer en ik heb er echt enorm van genoten. Naast het optreden op dit soort festivals, de zangkunst, doe je nog veel televisiewerk, ja. Je presenteert nog heel veel. Ja. Wat doe je het liefst, hè? We zingen. Ja, maar er kan helemaal niets, er komt niks tussen. Nee, hè? Nee, er komt niks tussen. Alles heeft te maken ook met timing, ook televisieprogramma presenteren. Ja. En die showprogramma's zoals Werden dat kan je heel lekker doen omdat je timing van het zingen hebt. Dus dat is denk ik wel wat heel belangrijk is erin. En, maar als ik zou moeten kiezen, dan is het morgen duidelijk. Sterker nog, dan neem ik vandaag de beslissing. Lekker! Ja, wat mij betreft sta ik hier elk jaar, maar dat is natuurlijk helemaal niet aan mij. Het is een stukje rijden, maar daar heb ik er zeker voor over. Wat staat er nog op stapel? Ik ben nu op dit moment eigenlijk heel druk in de studio bezig, al een jaartje. Kijk, ik heb 5 jaar lang is me alles overkomen en nu heb ik eigenlijk even de rust om mezelf weer te ontwikkelen in de studio en te kijken wat voor muziek ik eigenlijk wil gaan maken de komende 5 jaar weer. En daar ben ik nu heel druk mee bezig. Soms wil je even meer afstand. Hey, je loopt te spelen met mijn hoofd, maar dat is hoe je bent, dat weet ik ook. Vraag me, waar ben ik aan begonnen? Maar dan ben ik weer eventjes met jou. Dan ben je zeer veelzijdig, hè? Want je hebt ook wel eens een keer meegedaan in een Passion. Ja, zeker. En die veelzijdigheid, dat kan ik elke nieuwe artiest. Kijk, het wordt allemaal anders. Vroeger verkocht je platen en dat was het. Tegenwoordig met internet en allerlei andere invloeden moet je gewoon zorgen dat je verbreedt. Dat is alles. Verbreding is het allerbelangrijkste. En dan krijg je morgen vroeg weer een appje. Doe het weer. Nog een keer, in naar Dokkum. Ja, doe ik het weer en dan maak ik er een hele andere show van weer. Is dat zo? Ja. Okay. Want het was weer iets anders, het was weer anders dan vorig jaar. Ik denk dat je moet nooit verslappen in je act. En ondertussen loopt natuurlijk het festivalseizoen gelukkig nog door. Dus wij spelen elk weekend dit soort mooie shows. Op dit soort locaties? Nou, dit is wel uniek hoor. Hè, dat wilde je even horen, hè? Ja, inderdaad, dat mogen we graag. Ja. Nee, het is een prachtige locatie. En we staan echt niet elk weekend op zo'n locatie. Nee, dat zeker niet. Ik had echt mazzel. Er kwam een enorme bui. Ja. En toen was het helder. Ik heb een heerlijke avond gehad. Ik wil je echt bedanken.